Goedemorgen allemaal, welkom bij een nieuwe aflevering van 's Ochtends met Jezus. Op deze zondagochtend wil ik graag met jullie een tekst lezen uit Jacobus. Jacobus 1 vers 17. Daar staat: elke goede gave, elk volmaakt geschenk komt van boven, van de Vader van de hemellichten. Bij hem is nooit enige verandering of verduistering waar te nemen. Ja, ik wilde me dan eigenlijk wel richten op dat eerste stuk uit dit vers. En ja, ik zou u willen vragen of u, als u vandaag op deze zondag iets krijgt, iets ontvangt, en u ervaart het als een goed en volmaakt geschenk. Dus ja, het kan iets heel kleins zijn, iemand die een gebaar maakt, u vriendelijk groet. Of nou, misschien krijgt u iets moois van iemand, maar iets wat u blij maakt. Ja, ik zou u willen vragen of u dan daarbij ook aan God wil denken. Of het misschien God kan zijn die dat door de ander heen aan u wil geven vandaag. Nou, wie weet wilt u daarop reageren. Dat komt pas aan het eind van de aflevering. Maar dan kunt u dat op verschillende manieren doen die in beeld zullen komen te staan. Nou, we lezen dat graag. En voor nu gaan we er even tussenuit. En we zien u zo weer graag terug. Welkom terug. Hartelijk welkom ook dominee Imco Posma. Dankjewel. Ook welkom terug, want we hebben al een aflevering gehad waarin we meer over jou hoorden, over wie je bent en je werk en ook vooral wie God voor je is. Deze aflevering zullen we meer uit de Bijbel en daarover gaan nadenken. Zou je deze aflevering met ons met gebed willen beginnen? Ja. Zullen we bidden? Heere God, Vader in de hemel, deze zondagmorgen mogen we ook weer met u spreken. Omdat u de God bent van alle dagen, dus ook van vandaag. Hoe we ons ook voelen, of we nog moe zijn van een zwaar weekend. Of juist uitzien naar een vrije dag. Of misschien nog wel aan het werk moeten vandaag. Vader in de hemel, u kent onze situatie, de sfeer ook in ons huis, in onze woonkamer, onze slaapkamer. En dan bidden we u nu, Vader in de hemel, wees bij ons met uw Heilige Geest. Vul al die ruimte weer met uw nabijheid, met uw liefde. Zodat we weer iets mogen proeven van wie u bent. En u weet waar we mee bezig zijn. Of dat nu schoolwerk is, of dat nu huiswerk is, of dat nu ons dagelijkse werk is, wat niet zo goed loopt. Of onze relatie die prachtig is, of juist helemaal niet zo goed loopt. Vader, u weet waar we in ons hoofd mee bezig zijn. En waar we ons zorgen over maken, of waar we pijn ervaren. Heere God, kom ons daarin tegemoet, in uw lieve Zoon, de Heer Jezus. Want u bent de heler en de hersteller van alle dingen. In Jezus' naam, zo bidden wij. Amen. Dank u wel. Welk gedeelte van de Bijbel zou u met ons willen gaan bespreken? Ik zou graag met jullie willen lezen een vers uit Johannes 14. Dat zijn woorden van Jezus, waar Jezus zegt, Jezus zei tegen hem, ik ben de weg, de waarheid en het leven. En niemand komt tot de Vader dan door mij. Voor velen hele bekende woorden. En ze worden ook regelmatig gebruikt om mensen die Jezus nog niet kennen, om ze duidelijk te maken, ga nou naar Jezus, want Hij is de weg, de waarheid en het leven. En dat is prima om dat te doen. Alleen als we zien tegen wie Jezus dit zegt, dan zegt Jezus dit niet tegen mensen die Hem nog niet kennen, die nog niet geloven. Maar Hij zegt dit tegen zijn eigen leerlingen, die misschien al een paar jaar met Hem meelopen. Tegen hen zegt Hij, ik ben de weg,
de waarheid en het leven. En dat is een andere manier van hoe wij vaak de tekst lezen. Of mensen die inderdaad... Klopt, ja. Ja. En daar ben ik me eens in gaan verdiepen. Wat bedoelde Jezus daar nu mee? En nu ben ik een persoon die ontzettend graag reist. En ik ben erachter gekomen dat Jezus ook jou en mij ons mee wil nemen op reis met deze tekst. En dan niet zozeer letterlijk naar het einde van de wereld, maar hij wil ons meenemen op geloofsreis. Waarom? Als wij deze tekst horen, hier ook in de studio, als Nederlanders, Surinamers of Pakistani of waar u ook maar woont, nou ja, dan denken we aan dat Jezus een weg is, de waarheid en het leven, en daar hebben we ideeën bij. En dat is niet verkeerd. Alleen, de Joodse mensen tegen wie Jezus dit zei, die hadden er wel een heel duidelijk beeld bij op dat moment. Waarom? Omdat zij wisten wat de weg, de waarheid en het leven was. Dat betekende ook iets in hun leven. Wat dan? Is dan de hamvraag. Nou, dat is namelijk, Jezus nam hen daarmee, en hij wil ook ons nu meenemen, naar het hart, de kern van het geloof van Israël. Namelijk de tempel. Omdat de tempel, en daarvoor de tabernakel, bekend stond als, namelijk de voorhof stond bekend als de weg. Het heilige was bekend als de waarheid. En het heilige der heiligen was bekend als het leven. Dus als Jezus zegt, ik ben de weg, de waarheid en het leven, dan zegt hij, toen zei hij daarmee van die voorhof, waar van alles in gebeurt in die tabernakel, in het heilige, waar de tafel met de toonbroden staat, en het heilige der heiligen, waar de ark van het verbond stond. Ik hoop dat nog beter uit te leggen zometeen. Daarmee zegt Jezus, dat ben ik uiteindelijk. Dus het is niet zomaar een tekst die wij zo lezen, de weg, de waarheid in het leven, waar we allemaal een eigen beeld bij hebben, maar het is eigenlijk een verwijzing naar de tempel. Hij neemt ons mee naar het hart, inderdaad, van de godsdienst, om het zo te zeggen, van Israël. De kern van waar God het volk wilde ontmoeten. Namelijk in die tabernakel, hè, die tent die het volk Israël moest bouwen toen ze onderweg waren van Egypteland door de woestijn heen, door de Sinaï-woestijn, naar het land Kanaan, naar Israël. En later werd daar van een stenen gebouw gemaakt, de tempel. Maar wel precies eigenlijk in op dezelfde manier zoals die tabernakel, de mobiele tempel eigenlijk, eruit zag. Omdat, ja, en de tabernakel is iets wat we lezen in het Oude Testament. Ja. En Jezus is van het Nieuwe Testament. Klopt. Is het dan ook zo dat hij daarmee zegt, ik ben de vervanger van de tabernakel? Ja, en dan zou ik nog vervanger, zo zou je het kunnen zeggen. Zelf zou ik dan nog eerder de woorden van vervuller gebruiken. Want die tempel is er al lang niet meer. En in mijn beleving hoeven we die ook niet weer te bouwen. Omdat inderdaad Jezus hier al zegt, ik ben het. Wij hoeven nu niet meer per se naar een gebouw ergens op deze wereld toe om God te vinden. Maar we mogen hem vinden in de Heer Jezus zelf. Ja, wij horen hier graag zo meteen meer over. We zien u zo graag terug. Hallo, welkom terug. Dominee Imco Posma sprak met ons over de tekst in Johannes dat Jezus zegt, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Voor mij een bekende tekst en ook een tekst die wel voor mij spreekt en waar ik een bepaald beeld bij heb. Maar je gaf me daar eigenlijk wel een heel andere beeld bij. De tekst werd voor mij heel anders.
door te verwijzen naar de tabernakel. Tegelijkertijd moest ik ook denken, de tabernakel, het woord de tempel, wordt nog wel regelmatig gebruikt. Maar zijn het nou ook echt twee verschillende dingen? Mogen we dat ook door elkaar heen halen, zeg maar de namen, om het maar zo te zeggen? Goeie vraag. Over beide wordt gesproken. Als het volk Israël vanuit Egypte naar het land Kanaan toetrekt, dan wil de Heere God maar één ding. En die wil, want dat heeft hij vanaf het begin van de geschiedenis op het oog. Dat is om bij de mensen te wonen. En zoals in de Hof van Eden hij al met Adam en Eva sprak. Door de zonde kwam daar een breuk in. Maar iedere keer weer lezen we dat God een God is van relatie. Van het opzoeken van de mensen. En komt hij ze dan ook telkens weer tegemoet. En als dat volk Israël dan is bevrijd van zijn slavenbestaan uit Egypteland, dan wil God ook onder hen wonen. En dan geeft hij opdracht om een tent te bouwen, die de tabernakel wordt genoemd. Een plek in het bijzonder, waarin God de mensen wil ontmoeten. En nog sterker, een plek ook. Daarin moet een ark komen van het verbond, zoals dat heet. En daar mocht Mozes in de begintijd komen. En dan zegt God ook, van daaruit wil ik met jullie spreken. En zal ik vertellen, dan nog aan Mozes ook, wat ik te zeggen heb. En dan kan Mozes dat doorgeven aan het volk Israël. Als het volk Israël dan op een gegeven moment in het Kanaan is, na 40 jaar omzwervingen door de woestijn, dan is het niet meer zo nodig om in een tent te wonen. Of om God in een tent te laten wonen, om het zo maar te zeggen. Het is natuurlijk niet waar dat God gebonden was aan één zo'n tent. Maar dat was wel de plek, een zichtbare plek waarin men iets kon zien van wie God was. En in deze komende studie hierover wil ik dat ook laten zien. Dat we juist in die tempel iets kunnen ontdekken van wie God is. Waarom ook? Omdat God heel specifiek aan Mozes de opdracht geeft om die tempel, die tabernakel, dus die tentvorm, zo te bouwen en niet anders. Ja. Nou, dat doet de Heer alleen maar als daarin iets zichtbaar wordt van wie hij is. Anders mocht het ook wel op een andere manier. Maar dat moest niet, dat moest precies zo. En toen ze dus eenmaal in Kanaan waren, toen kwam er dus ook het verlangen op om die tent af te breken, om het maar zo te zeggen, en er een huis, een stenen huis van God te bouwen. Wat dat leidde tot de bouw van de tempel. Dus als ik het goed begrijp, de tabernakel en de tempel, beide dezelfde functie, betekenis. Ja. Maar de tabernakel is voor de tentvorm en de tempel is voor de vaste vorm. Exact, en die tempel is precies zo gebouwd, eigenlijk ook met een voorhof, een heilige en een heilige der heiligen. Exact hetzelfde als de tabernakel, de tentvorm. Ja. Oké, en dan lezen we in het Nieuwe Testament dat dus, daar lezen we ook veel over de tempel, maar dan gaat het niet meer over dat stenen gebouw wat er in 70 na Christus ook al voorgoed eigenlijk verwoest werd. Maar dan lezen we over dat onze lichamen, de christenen, dat onze lichamen een tempel van de Heilige Geest zijn. Dus dan komt dat woord tempel weer terug. De tempel is nu dus niet meer een plek op deze aarde waar we per se naartoe moeten om God te ontmoeten. Maar nu de Heer Jezus gekomen is, nu hij de Heilige Geest heeft gegeven, is hij daardoor overal. Niet meer aan één plek gebonden en wil hij wonen. Zoals hij toen in de tempel woonde, zo wil hij dus nu neerdalen ook in onze levens, in onze lichamen. En dat heeft dan ook weer met de tekst van Jezus is de weg, de waarheid en het leven. Ja, omdat dus in die tempel waarvan u zo even een plaatje krijgt te zien. Die tempel is dus opgebouwd in een voorhof, in de buitenlucht, en dan een overdekt gedeelte, het heilige
En het voorste of het achterste gedeelte daarvan werd gevormd door het heilige der heiligen. Dat wil iets laten zien van wie God is. Van ook de geloofsweg die jij en ik mogen gaan in ons leven. Iedere christen die mag gaan, ook al bevinden we ons soms in de woestijn, over de weg, via het heilige, naar het leven. Dat is de weg die jij en ik mogen gaan. En die God ook wil dat wij mogen gaan. En dus als Jezus zegt, ik ben de weg, de waarheid en het leven, dan nodigt hij jou en u en mij uit om met hem mee te gaan. Op reis door het leven en steeds iets meer te ontdekken van wie hij is. Oké, ik denk dat dit een goed moment is om eventjes met een pauze te gaan. Tot zo. Hallo, welkom terug. Imco, je sprak met ons over de tabernakel. En eigenlijk vanuit de tekst van in Johannes waarbij Jezus zegt, ik ben de weg, de waarheid en het leven. En eigenlijk de link daartussen en wat die tekst en de tabernakel nog steeds te zeggen heeft, ook voor ons. Maar ik denk dat er nog veel meer over te zeggen valt dan wat we al gehoord hebben. Dat weet ik eigenlijk wel zeker. Daar valt nog heel veel over te zeggen. En daar hoop ik dan ook met u en met jou een volgende keer nog verder op in te gaan. Wat dan die concrete dingen als die ark van het verbond, die dingen die al lang niet meer, ook al niet meer te zien zijn hier zo, behalve op een plaatje. Hoe dat jou en mij nu kan helpen in ons dagelijks leven met God. En hoe we daarin meer kunnen ontdekken hoe de Heer Jezus ons bij de hand wil nemen en iets van zichzelf wil laten zien. Dat hopen we met elkaar verder te gaan ontdekken in de volgende aflevering. Nou, heel graag. En hopelijk bent u er dan ook bij. We willen nu deze aflevering gaan afsluiten met gebed. En daarbij wil ik ook noemen dat er een gebedsverzoek binnen is gekomen van een broeder uit India. En dan wil ik vragen of je daar ook voor wilt bidden. Zijn leven is moeilijk. En God weet wat hij precies nodig heeft. Ja. Dus zullen we bidden. Zullen we ons verbinden door met elkaar te bidden? Heere God, Vader in de hemel. Dank u wel dat u niet aan één plek gebonden bent. Zoals dat eerder wel zo was in die tabernakel, die tempel. Maar dat was niet het doel. Het doel was dat u onder de mensen, onder alle mensen zou wonen. En tot dat doel bent u ook gekomen door de gave van de Heilige Geest. Dank u wel, Heilige Geest, dat u nu hier ook bent. Dat u in ons woont. En dat we daarmee ook alles hebben wat nodig is. Dank u wel. Dank u wel, Heer Jezus, dat u ons zo bij de hand neemt. Vader in de hemel, zo bidden we u voor onze broeder uit India. Wiens leven overhoop ligt. Door allerlei zaken. Aanvechting. Vervolging. Vader, we bidden u voor hem op dit moment ook. En we zegenen hem in de naam van Jezus. Zegen hem met de bescherming ook van uw engelenwacht. Zend die om hem heen. Zijn familie. De gemeente. Al daar. Bescherm hen tegen aanvallen van buitenaf. En sterker, we bidden u. Maak ze tot een licht. In hun omgeving. Dat de omgeving zal zien, iets van die diepe vrede en rust die zij hebben, dat willen wij ook.
Vader God, stel deze broeder zo dan ook tot een getuigenis. Op wonderlijke wijze. Daar hebben we uw wonderlijk ingrijpen, uw wonderlijke kracht voor nodig. En zo mogen we ook deze dag, deze nieuwe week weer ingaan. En bidden we ook voor iedereen die nu meeluistert en meekijkt. En wil ik u ook allen zegenen. In de naam van de Heer Jezus Christus. Amen. Dankjewel. Dank u wel ook voor het kijken. Hopelijk kijkt u volgende week zondag weer. Mocht u willen reageren, dan doe dat vooral. U kunt zien in beeld op welke manieren dat kan. En dan wensen we u een fijne zondag, een gezegende zondag. En tot ziens.